Renske op Jildau. Jacobien. Hey. Dit is iemand op Geertje. Renske door de krek net te draven op deze kant. Maar ze doet het nou gewoon. Dit is toch geweldig? Hey, is dat die? Hoppatee! Hester. Geertje. Hey. Hey, Jelle. Johnny. Hey Joep. Hey. Oh. Joep. This is the one and only Wunder. Willem. Tycho. Marije. Hey. Mathilde. Hier hebben we een mooi hinder. Renske. En wie heeft hier al een? Dat weet ik niet. Iets is Yvonne. Maar welke? Dit is Yvonne. En dat is Wimmy. En daar hebben we links een gosse. En rechts een ulbroon. Hé Yvonne. En hier hebben we Sanne. Die ben juist er binnenkomen. Nou, moet ik even denken. Ik heb er even een error in mijn holle. Dit is Sanne, dat is Reina. Ja. Oh, dat ben die horen. Tjerkje en Vera. Ja. Wat ben die grut worden dan? Dit is Pieter. En dit is Thewaldine. En dit is Thekla. Hey. Thekla is... Ik ben kom juster. Hoi. Sjors. Ik mis dan hinder daar. Ja, ik zou hem binnen hebben. Ah. Jacobien. Hij krijgt even op ridden. Jildau. En Wietse. Is je net zo boos.
Gea. En Senna. Hey. Daar komt King Bjarni aan. Ginny. En Frida. Hey. Dan ben alleen nog Tyrone en Tjerk nog buiten. Maar die vermaakt je hem best. Deze ben wel leef, hè? Ik vond hem wel eens even een hapje proeven. Ja? Oh. Dat weet je niet. Die grut heb ik op de neus al. Ja, die grotte die komt zo nou, ja. Goed zo. Dat is de Ulbraan. We zijn net eng. Hey, Mimmy. Hallo? Nee. Goed zo. Tjerkje en Sanne. En daarachter Reina. En hier. Goed zo is Vera. Elke keer heel eventjes het want. Goed hoor. Wat gezellig. Wat is het? Goed beter? Zo. Goed zo. Goed zo. Precies, dan denk ik, want stiekem is het best wel nog. Ja, nou dan. Goed zo. Goed zo. Maar ik ben echt heel erg leuk. Echt leuk. Oh, Derek, hè? Ja. Korallen. Hey. Goed zo. Braaf, hè? Sally? Hey, Sally. Uniek. Hey. Hallo. Oh, wat is een leef. Hij is best wel een vieze neus, hè? Maar ik heb ze dan de correct uitdien, samen met Rinske. Want Rinske is... Ja. Hey Rin! Goed bezig! Kom maar aan! Yveske. En Rijntje. Hey Yveske! Hey! Hallo!
is wel leuk altijd. En oh, doe maar. Oh, die kan goed bakken. En Rijssie, ja, kan butten. Hé jongen. Hey, Spidey. Peach. Mario. Kom. Glendy. Ja. Joeke. Kiki. Nee. Ik twijfel nou, ik lees met de correcto's om die voeltjes. Ja? Ja. Wat zit met doorgaan? En Ja. een beetje Ja. Heb je nog een video? Ja, ik hoor hem proberen chin te houden. Ja, dat is Peach. Ja. Oh. Kom Mario. Kom. En Spidey. Ja, goed zo. Yveske, Rijntje. Kom maar. Rijssie. Sally, Krallen. Uniek. Nee. Eerst maar even zo. Doe maar. Nou. Kom op. Hop. Goed zo. Kom maar. Nee, donut. Nee. Nee. Doe maar, Karalle. Kom. Goed zo. Braaf. We gaan weer een poging doen om Glendy voor de karren te doen. Hey Kiki. Joeke.
wees ik gewoon wat af. Ja, ze snapt het al nog. Ik ben helemaal zo gewend. Nee. Ze wil dan zelf de hele keer. Ik vind het eigenlijk wel heel knap hoe ze dat. Ja, toch? Nou heb ik het in. Goed gedaan. Ik ben altijd blij als ik haar even rijd. Ja, toch? Maar zelf vindt het volgens mij echt heel leuk. Ja. En dan denkt ze, dat is de uitgang. Ja, nou even kleren. Ja. Dan probeer je als ik nog verkeerd ben, denk ik. Nee. Wat is die rollende hoenen dan? Dit is mijn. Nee. Dit is echt, ik kan al lopen wat ik